Paul Gladon, voor de tweede keer in 5 dagen zorg jij ervoor dat de Sparta supporters in ieder geval met een goed gevoel het kasteel verlaten? Ja, zeker weten. Ik denk dat we... Ja, ik denk in de eerste helft was er eigenlijk niks aan de hand, alleen we maakten die goal niet. En toen ja, hun één kans en die lag gelijk binnen. Alleen we hebben in de rust tegen elkaar gezegd van gewoon zo doorgaan en dan, uiteindelijk dan moet het goed komen. Alleen ja, het duurde wel heel lang voordat het goed komt, maar dat zijn in principe wel de mooiste als je in de laatste minuut kan winnen. Je zegt eerst zelf niets aan de hand, heb je gelijk in, toch komen zij op 1-0 en creëren jullie toch bitter weinig. Ja, zeker. Ik denk dat de voorzetting iets beter moest en de bezetting voor de goal ook. En ja, de tweede helft hebben we dat geprobeerd te verbeteren. Alleen ja, toen vond ik het nog steeds niet helemaal. Alleen ja, uiteindelijk die 2 doelpunten toch maakt, is toch lekker als je hier wint thuis. Dus dat is prima. En dan maak jij ze. Nou was er met name aan het begin kritiek op jou dat je te weinig scoorde. Nou, de laatste weken hou je dat dubbel en dwars in met 4 goals, wat ik zeg, in 5 dagen tijd. Ja, zeker. Dat is lekker dat je nu belangrijk bent voor het team. In het begin wist ik ook wel dat die ballen erin moesten. Alleen ja, ik wist ook van mezelf, op een gegeven moment gaan ze wel vallen. Dat kan niet uitblijven. En ja, het is lekker dat ze nu binnen gaan. Fikse hoofdwond, wat heb je? Ja, ik bij de 2-1 Michel die rende naar me toe met het juichen en hij kwam vol tegen me aan, dus daar hoort er allemaal een beetje bij. Ja, jullie doen dus wel belangrijke zaken, toch was het lange tijd niet goed. Heb je wel in het veld wel gedacht dat het nog goed ging komen? Ja, ik had wel het idee dat, ja, dat hun sowieso niet meer zouden scoren, hun creëerden in principe niks. Alleen dan, ja, dan is het altijd wachten of die bij ons valt. En dan, ja, wat ik net al zeg, als je hem in de laatste minuut kan maken, dat is denk ik het mooiste. Ja, wat ik zei, hè, de supporters die gaan de laatste wedstrijden hier thuis wel iedere keer. Of het nou tegen NEC is, tegen VVV, nu dan ook weer 2 keer, toch nog met een goed gevoel naar huis. Want er gebeurt van alles. Ja, zeker. Het zijn geen saaie wedstrijden bij ons. Alleen ik denk persoonlijk wel dat we net als thuis tegen OS en nu vandaag ook, met alle respect RKC, maar dat is de nummer 20. Dan moeten we zo'n wedstrijd eerder beslissen. Alleen ja, uiteindelijk 3 punten zijn vandaag wel het belangrijkste die we hebben gehaald. Alleen ik denk wel dat, dat er wel nog dingen zijn om te verbeteren. Wat ik net al zeg, dat we de wedstrijd eerder in het slot gooien. En dat moet snel gebeuren, want maandag wacht al Fortuna Sittard. Ja, zo'n midweekse pot, belangrijk daar, om daar nu 3 punten te gaan pakken. Want alleen dan komen jullie erbij, alleen dan tellen deze 3 punten van vandaag. Ja, zeker. Dat is heel belangrijk dat we nu doorzetten en dat we weer die 3 punten nou pakken. Het zal niet makkelijk worden, net als nu. Alleen ja, het belangrijkste is dat we nu 3 punten gaan halen. En als we dat halen, dan kom je vanzelf weer in die flow dat je makkelijker de wedstrijd gaat winnen. Dus, maar ik ga met positief gevoel gaan we naar Sittard toe. Dus ik zie het wel goed komen daar.